de lof weer eens vleeg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. De doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Vrouw Holle. Wist nog dat Beer Boeloe juist geen zin hier om de ballen die het kleer wie uit de oven te helgen? En kessens uitslaan wie ik al vies te vallen. Ik ben vrouw Holle en ik wen je hier. Door koers mij ons mooi even helpen met het werk, dikke beer. Nee, dat is vooral je werk, ja. Daar kan ik net om beginnen. Jannie, wie ik al zo benijd hoe ze riek we de koeien als ze in de put springen zoeken. Hopla, dan ga ik het avontuur te meten. Miauw. Maar een grauwe plof Miauw. komt ze op een groentelaan. Miauw. Nou zie werd ik helemaal om riek te worden. Goh, het zocht er hier was net vol was uit als boppen. Miauw, nu wel. Maar ja, ze boppen zonder. Waar zei dat ik al werd? Miauw. Bij de put, Boppen, steden Sipke en Wieke te wachten. Hij is nogal een mooi skoft voort. Zou er nog wel weer rondkomen? En wat had het er ijs te ziekje? Vreeg het Wieke aan Sipke. Ik weet het niet. Hij hield maar hoe riek worden en zo. Hij meent dat daar worden zal. Hij had wat lezen, snapst? Ja, maar wij binnen om eens al zo riek. Had het dat dan natuurlijk kaarten? Daar komt Moike Doet aan. Riek? Waar ga je met oor? Riek worden omdat men in die put valt? Zo straks mogelijk wezen? Ja, Beer Boeloe denkt van wel. Zei Sipke. Hij had het lezen in een boek. Moike Doet wordt nou oremus. Ja, Riek, geweldig. Wacht even, ik hel je Willem. Willem, lieve, wij willen Riek. Datzelfde jet dat kekeltje, die ik maar neergenagelijke te hebben. Riek. Wat hij doet daar, maar dat is geweldig. Piekje, weer best ook. Wij moeten in die put kroepen. Piekje. Tja, het zil daaronder wel een drokte van komsaveraas. Nou ja, hoor, maar wezen. En voorast lekker sliepen.